Ik wil jullie vanavond vertellen hoe ik hier terecht ben gekomen. Ik schrijf muziek, al mijn hele leven, omdat ik gemaakt ben om muziek te schrijven. Ik denk niet aan theorie op het moment dat ik schrijf, net zoals ik denk aan grammatica wanneer ik praat. Ik werk met noten, ritme, harmonieën, maar ik hoor karakters, avonturen, statements. Ik ben niet alleen maar aan het schrijven geweest. Ik speelde vroeger klarinet in het dorpsorkest. Ik zong in het koor van het conservatorium. Ik speel nog steeds toetsen in een rock'n'roll band. Maar als ik aan het schrijven ben, dan ben ik het gelukkigst. In mijn eigen studio, daar voel ik mezelf thuis. Ik neem jullie mee terug, 2017. Ik ben 34 en inmiddels kan ik redelijk goed rondkomen van mijn werk in het gemeentelijk callcenter. Ik heb af en toe wel eens een opdracht om te schrijven voor video's of commercials, maar het voelt alsof ik het opneem tegen muziek die voor 1 euro van internet te halen is. Ik ben zwaar gefrustreerd. Ik heb altijd gedroomd van een carrière als componist waarin ik muziek schrijf die betekenis heeft. Maar nu word ik in mijn nachtmerries achtervolgd door 100.000 bloeddorstige ukulele's en speelgoedpiano's. Ik besloot een bedrijf te beginnen. Maar al gauw kwam ik erachter dat ik vastliep. Ik had de drive, maar geen idee waar ik moest beginnen. Ik ging op zoek naar antwoorden. En toen hoorde ik iets over Brainworks. Ik ging naar een van hun bijeenkomsten en achteraf sprak ik heel even met Kevin. Geen antwoorden, maar hij liet me meteen merken dat ik andere vragen moest gaan stellen. En toen klikte er iets. Ik meldde me aan voor de Academy en samen met mijn mede-creatives ging ik op zoek naar de juiste vragen en de juiste antwoorden. We gingen het hebben over visie, strategie, financiën, auteursrecht. En op het moment dat ik het hele plaatje begon te zien, kregen we de opdracht. 12 juli in de grote zaal van het Koninklijke Schouwburg in Den Haag. En toen stond ik ineens hier. En ik zeg heel eerlijk, ik vind het hier doodeng. Want ik heb nog nooit alleen op het podium gestaan. Ik ben geen Moheshi. Ik weet niet hoe ik in 3 minuten de juiste woorden moet vinden om mezelf aan jullie voor te stellen. Dat is niet wat ik doe. Wat ik doe, ik maak muziek. Omdat ik gemaakt ben om muziek te schrijven. En ik wil zo graag ook jullie avonturen, jullie karakters, jullie statements ondersteunen met mijn noten, harmonieën en ritmes. Omdat ik oprecht geloof dat ze elkaar naar een veel hoger plan kunnen tillen. Zodat ze samen jouw publiek kunnen meeslepen in jouw verhaal. En hopelijk echt iets kunnen laten voelen. Ik vind het waanzinnig dat jullie hier allemaal zijn vanavond. En ik wens jullie een fantastische avond. Dank je.